Sally, luister lekker te koesten. Hey Hildo. Hildo had een zeer voet. Ze gaan even apart. Hey. Eefje. Elbrich. Frida. Hey Frida. En Lieke. Lina. Jacobien. Lianne. En Bjarni. En Klaske. Jullie staan ervoor, hè? Hey. Hallo. Gea. Hey Gea. Jeannie. Kom eens Jeannie. Hey. Jeannie is van Sally. En Hester. Hester. Hey. Geertje. Dit is van Rijntje. Johnny. Hey. Pierkje. Puk. Hey Pukkie. Oh, deze.
Kuk, de pony die alles kan. Deze keer stinkt warm. Ah, Pukkie. Oh, we moeten straks wel weer uit. Hoeveel kakjes met Poetje? Poetje, poetje. Deze keer zet er ik wel. Deze vind ik leuk. Ja. Ik doe hem aan. Ja, daar is die stappen sokken. Rechtsje. Alleen nog aan de voorvoetjes. Oké, dus dan is het waar. Dus dan is het de stekking. Kijk, ik ben net het eerst. Jens is pas je weet nog niet. Skittle. Sanne Aukje. Sjerkje. Rechtsje. Rijntje. Uniek. Elsje. Hey.